kijken. Hoi, Fabian, Nederlands filmdoel. Is het een moeilijke taak geweest om het te filmen? Nou, we moesten het heel erg snel doen. En ja, ik vind dat eigenlijk wel een hele leuke sport. Want er was daarvoor al iemand heel erg mee aan het worstelen geweest. Dus ja, wat kan je dan verliezen? Weet je? Want dat is een hele leuke uitdaging. Dat ze zeggen, binnen 3-4 maanden moet het script er zijn. En ik heb het met mijn goede vriendin en co-schrijfster Marnie Blok gedaan. En wij kunnen heel goed samenwerken. Dus ik vond het ontzettend kick om dat zo snel te moeten. En ja, dat ging eigenlijk heel goed. Ik heb een beetje de humor erin gebracht. Want het is best wel een beetje zwaar verhaal. Nou ja... Fantastisch om te doen. Hoe heb je die balans kunnen houden tussen humor en drama? Dat is echt een heel zwaar punt wat bij deze film. Het was best wel een gevecht. Ik heb altijd heel erg voor de humor lopen knokken. En ja, de regisseurs wilden soms wel meer drama aan de zware kant. Maar ja, daar zijn we toch wel heel goed uitgekomen. Wat ik nou hoor van de buzz is dat iedereen ook die balans wel mooi vindt. Hoe voelt u zich op dit moment? Huh? Hoe voelt u zich op dit moment? Ik kan je wel horen, hoor. Ja. Ben je doof? Hoe ik me op dit moment voel. Ik voel me op dit moment voel ik mij kiplekker, eigenlijk. Ja, ik voel me eigenlijk wel goed. Ja, ik voel me eigenlijk wel goed. Ja. Ik heb alleen, ik heb wat hechtingen die nogal pijn doen. Ik kan ze even laten zien. Het zijn er namelijk 500. Mevrouw Meijer, u heeft uw kind in een doos gestopt. Nee, niet in een doos. Hij is uit een doos gekomen. Hij is uit mijn doos gekomen. Niet alleen jouw eerste boek verfilmd, maar ook meteen een deel van je leven. Hoe voelt dat? Ja, dat is heel vreemd. Het is heel gek, ik heb hem natuurlijk al gezien en het was heel erg vreemd om te zien. Maar gelukkig loopt het goed af. Dat is natuurlijk het beste van deze film. En ik hoop ook dat de kijkers met een goed gevoel eruit komen. Omdat het loopt goed af. En dat is ook het verhaal wat verteld wordt. Want je kunt nare dingen meemaken in je leven, maar die kun je overwinnen. En je kunt er sterker uitkomen. En dat is gelukkig gebeurd. Is dat ook waarom het verhaal zo is aangeslagen bij veel lezers? Dat denk ik, ja. Ik denk omdat het gaat over moeder worden voor de eerste keer. En dat is altijd een heel grote gebeurtenis, waardoor je ook terugdenkt aan je jeugd en aan je eigen moeder en je eigen vader. En ik denk dat voor heel veel vrouwen de geboorte van hun eerste kind een heel aangrijpend en groot moment is. En ik hoor dat ook al van vrouwen die de film gezien hebben. Ze allemaal moesten denken aan hun eerste bevalling of hoe moeilijk het was om voor het eerste kind te krijgen. Dat is het verhaal. Waar is hij? Huh? Godverdomme. Lee? Waar is Junior? Wat heb je met Junior gedaan? Ja, waar zou je nou een baby kunnen verstoppen? Even nadenken. In de biobak? Of in de gasbak? Nee, doe nou eens normaal. Doe godverdomme nou eens normaal! Volgens mij is het wel je moeilijkste rol tot nu toe. Ik vind alle rollen altijd moeilijk. Maar nee, ik vond het was een lastige, uitdagende rol. Ja, absoluut. Heel goed, maar ook iets wat heel erg bij mezelf bij me past. En waar ik ook heel veel van mezelf heb ingezet. En hoe ver past het bij je dan? Top gedaan. Ik heb het heel erg naar mezelf toegetrokken. Ik heb het heel erg dicht op de huid gespeeld, zeg maar. Dus het heeft wel met mijzelf te maken. Word je echt zo'n personage als je in de rol zit? Ik geloof niet echt in de huid van een ander kruipen. Als je dan krijg je dit. Dat het ook dat het heel veel humor en plezier oplossen. Het heeft ook heel erg met mijzelf te maken. Het is een gedeelte van mij wat uitvergroot wordt. Een klein gedeelte. Het is een vrij complex personage geweest. Je moet van gekte tot... Maar je moet toch, het is heel tricky om gek te spelen. Want dat kan heel lelijk worden en heel overdreven of te normaal. En dat was best dat vond ik het moeilijkste. Het is natuurlijk heel grappig. Ben je nerveus vanavond? Ja. Ja. Nee, ik wou zeggen, dacht, zou ik erop gaan liegen? Nee, ik vind het heel spannend. Heb je al mensen gesproken die de film hebben gezien? Een aantal recensies gelezen. En ik hoorde Paul de Leeuw die zo enthousiast was op de televisie. Dus ik ben wel heel blij en ook wel overweldigd door de positieve reacties. Dus ik heb er wel vertrouwen in dat mensen het leuk gaan vinden. Waarom is dit verhaal er nou zo aangeslagen, denk je? Ja, dat blijft natuurlijk altijd lastig te bedenken wat het is wat mensen raakt. Ik denk, er zit toch iets herkenbaars in, denk ik, voor heel veel mensen. En de humor, hè, daar heeft iedereen het ook steeds over. Dus daar ben ik blij om, dat dat goed gelukt is. Ja, die balans tussen humor en drama is een groot probleem geweest. Ja, en die balans is volgens mij heel goed gegaan. Ja. Nou, bedankt. Veel plezier vanavond. Ja. Kom maar, Leia! Leia!